Los van die krullenbol en kom als de sodemieter hier naartoe. Er is een hoop te doen. Waar zit je dan? Oh, nou, die kan je voorlopig nog niet veroorloven. Schud die Porsche-verkoper de hand. En ik wil je binnen een kwartier zien. Hé, hey, lieverd. Wil je wat drinken? Ik kan het niet meer. Och, schat. Dat begrijp ik. Je bent in de war en je denkt dat het nooit meer overgaat. Ik moet zeggen dat ik het ook niet verwacht had. Ik dacht dat jouw hartje bij Milan lag, vandaar die zoen. Maar ik heb inmiddels begrepen dat je verliefd bent op Nick. Dat is niet waar. Het is helemaal niet erg. Alleen, hij is niet zo interessant als hij zich voordoet. Al die attente hoffelijkheid, dat is allemaal fake, lief. Ik ben niet verliefd op Nick. Des te beter. Hij gebruikt vrouwen als speeltjes. Ik haat hem. Ik haat mezelf. Dat is ook overdreven. Er is niks om je voor te schamen. Geniet er nou een beetje van dat al die jongens je leuk vinden. Ik wilde het niet. Die avond in de rozenboom. Elke avond, wat is er gebeurd? Het was zo naar. Wat heeft hij gedaan? Ik wilde het echt niet. Hij zat maar aan me te trekken en hij trok me op bed. Heeft hij je verkracht? Ik wilde het niet. Ik wilde het echt niet. Waar was het? Na het etentje met Kerst. Het is mijn eigen schuld. Wilde je met hem naar bed? Dan is het niet je eigen schuld. Ja, maar hij dacht wel dat ik het wilde. Hij kan zoveel denken, jij bent baas over je eigen lichaam. Ik ben zo bang dat hij weer... Nee, nooit. Geloof me, ik beloof het nooit. Kun je me vasthouden, alsjeblieft? God. Stil maar, lieverd. Zo, dames. Gezellig aan het knuffelen. Kan jij je beide handen opmerkingen voor je houden als ik met mijn dochter aan het praten ben? Ik moest toch komen? Ja, en nu moet je weer weg. Naar de rozenboom. De Stafford Group heeft gebeld. Ze zijn ineens toch erg geïnteresseerd. Dus als jij vast gaat, dan doe een beetje je best. Ik kom zo. Kom op. Zie je zo.